Michael, hoe is het? Goed, met jou? Goed, dankjewel. Wat lief van je. Heb je een drukke dag vandaag? Goed druk, leuk druk. Ik heb op het hoofdpodium gespeeld net een liedje voor Gitaarlem. Ik ga zo met de band het Jupiler podium op en dan gaan we door naar Rotterdam. En dan spelen we daar nog een keer. Dus dat is... Bevrijdingsfestival? Ja. En dan ga je natuurlijk 100 keer deze vraag krijgen. Wat is het gevoel van vrijheid voor jou? Ik heb gelukkig net inderdaad diezelfde vraag gekregen. Ik denk voor mij dat je het gevoel krijgt dat iedereen het elkaar gunt. En dat iedereen er zin in heeft dat je... ik moet het anders zeggen. Wat zei ik net? Ik zei het net zo mooi. Het is... Je hebt het gevoel dat iedereen elkaar laat en respecteert voor wat het is. En dat is een beetje de vibe die ik hier krijg. En dat is voor mij wel een soort van vrijheid, weet je wel. Als je echt kan zijn, weet je wel, op een plek. En, je wordt, en iedereen laat elkaar, dan heb je wel een gevoel van vrijheid. Denk jij dat world peace mogelijk is? Nee, niet altijd overal. Ik wil het natuurlijk heel graag. Ik ben helemaal niet pessimistisch of wat dan ook. De realiteit is, kijk, weet je wat het is? Jij vraagt het me nu. En het is 5 mei en we moeten met z'n allen feesten. En dat is oké. Alleen gisteren herdenken we dan dat moment en dan staan we dan 2 minuten bij stil. En vervolgens gaan we 5 mei de hele dag los. Ik wil niet op 5 mei zo'n heel verhaal neerleggen, want ik denk niet dat het mogelijk is. Maar dat is een keiharde realiteit en ik denk dat dat heel goed is om je te beseffen. Juist ook op bevrijdingsdag, want daar gaat het om, weet je wel. Het is niet zo van we zijn vrij en in Rusland en overal is er nog allemaal shit aan de hand. En het is een soort state of mind of zo, weet je wel. Ook in je vrijheid moet je kunnen accepteren dat het niet overal zo is. Neem jij dat mee in je liedjes, als je een song schrijft? Nou, niet per definitie dat ik het echt zo ga schrijven. Maar ik heb in mijn muziek of in mijn zingen vooral wel de energie om heel erg dat te doen. Dat alles open is en alles open staat. En ik denk dat muziek maken wel een echt... Dat is voor mij gelinkt aan gevoelsmatig vrij zijn. Want je kan alleen maar echt muziek maken als je het gevoel hebt dat het gegeven kan worden en ontvangen kan worden. Ja. Mooi. En gaan we nog iets van jou zien aankomend jaar? Iets nieuws, iets leuks, iets bijzonders? Ik ben aan het schrijven voor een nieuw album. Ik heb een nieuwe bezetting waar ik sinds kort mee speel, of een aantal maanden. En we gaan wel gewoon spelen, schrijven. Komen er meer festivals aan voor je? Het is zo erg dit altijd, ik hoor dit te weten. Net zoals dat ieder ander altijd zegt van, ja ik sta daar en daar en daar. En dat weet ik dan nooit. Ik hoor het altijd een paar dagen van tevoren. Maar ik ga sowieso naar Oerol toe. Kijk, kom naar Oerol, check de website, Michael Prins, Facebook, alles. Dan kom je er vanzelf achter, toch? Ja. Top, dankjewel. Fijne dag. Yo.